Hey mam. Hey schat, hoe is het? Goed. Hey luister, dus ik dacht ik haal de kinderen gewoon vandaag. Wat? Jij doet al genoeg en dan kun je gewoon iets voor jezelf gaan doen. Nee, hoezo? Ik wil dat graag doen. Nee, dat hoeft helemaal niet. Dat is heel lief van je, maar dat hoeft echt niet. Ga met vriendinnen shoppen of zo. Explain yourself. Ja, maar ik wil oprecht niet, want ik zit al op keel. Nou, veel plezier en kijk maar hoe laat je thuis bent. Now that you're hurting, I see the tears behind those eyes. And I can't wipe them clear. Your love is like gold to me. But you only close to the light. With the final bullet inside. Heb je opgeruimd? Ah, mooi. Ja, ik had een middag vrij, dus ik dacht, nou, hup, even de boel aanpakken. Wat vind je ervan? Ja. Zo. Oh nee hoor, laat mij maar. Kom. Nee, ik doe het wel. Het is oké, schat, ik doe het wel. Ik zeg toch dat ik het wil doen? Kom, ik ook. Ja? Boosheid. Ja. Waarom ben je dat opgeschreven? Als eten. Ik hoef niet. Ja. Ja? Dat ik geadopteerd ben. Dat ik niet goed genoeg ben ofzo, of dat ik er niet mag zijn. Ik heb ook zulke gedachten gehad, man. Ik begrijp het wel een beetje. Lijp. En waar is je vader dan ook? Hij werd vannacht naar je gevraagd. Dan? De judo-leraar vroeg waar je was. Nee, bedankt. Oké. En wat is er met Sky gebeurd? Sorry. Nee. Sorry van mij. Ik vind het echt verschrikkelijk wat je allemaal hebt gehoord. En ik meende het niet. Hé. Hey. Jullie zijn mijn alles. Dat weet je toch? En ik had niet over Sky moeten praten. Als je daar niet over wilt praten, dan is dat toch prima. Het is toch over, denk ik. Je hebt het echt te pakken, hè? Ja, en dit is inderdaad ook veel beter zo. Heb je het allemaal niet nodig. Maybe it's the way you say my name. Maybe it's the way you play your game. But it's so hey. Good. I've never Art, known Art. Anybody like you. But it's so good. I've never dreamed of nobody like you. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. Cause I'm in a field of dandelions. All the colors in your hair.
Is het oké om gewoon even te praten? Ja. Tuurlijk. Het was erg, hè? Ja. Ik snap eigenlijk niet hoe ik hier nu kan zitten naast jou. Zo erg. Ik kan wel zeggen dat het me spijt. Dat het nooit meer zou gebeuren. Ik weet niet of dat uitmaakt. Ik was zelf ook echt fucked. En nu? Iets minder fucked, denk ik. Dank je. Waarvoor? Dat je naar mijn laatste feestje liet komen. Dat we weer oké zijn. Ik kan nu weg, best. Ja, doe maar. Je blijft wel slapen, hoor. Oké. Trusteloos, hè? Lekker aansteller. Je had echt niet helemaal mee hoeven te lopen, hoor. Je bent lief. Ash, wacht.